Hoi, dit is Colette van Intuïtief Inzicht. Ik ga de december reading doen voor de vissen. Kijk wat resoneert. Tijd is vloeibaar en het kan gebeuren vanaf het moment dat je de reading ziet of hoort. Ik ga beginnen met de rondjes. Wat is er voor de vissen? Wat is er voor de vissen? Deze moet eruit. Kijk eens, daar gaat hij. Wat is er voor de vissen voor de komende periode? Deze moet eruit. December, de vissen, deze moet eruit en deze. En die, logisch, duidelijk. Ik wil nog twee kaarten. Deze. Welke kaart moet er nog uit voor de vissen? Oeh. Deze. Duidelijk. Geef die ander maar een kans. We gaan kijken. Oeh. Er is iets wat je heel graag wil, maar het gaat even niet gebeuren. Het gaat even niet gebeuren. Unsettled times. Ja, het is niet helemaal duidelijk wat je gaat doen. Het lijkt wel alsof je te veel wilt, maar ook weer niet. En dat het een beetje halfslachtig is. En het is belangrijk dat je een plan maakt. Omdat je anders allerlei dingen half gaat doen. Het kan ook zijn dat je zoveel wensen hebt die allemaal een beetje zijn in plaats van voor één echt iets willen gaan. En er gaat ook iets niet in vervulling. En het kan zijn omdat er toch ergens gevoelsmatig duidelijk is in de energetische energie dat je niet echt een duidelijke keuze maakt. Er zit romantiek in de lucht. Er zit romantiek in de lucht. Geef diegene maar een kans. Zou op meer kunnen uitlopen. Oké. Kijk eens. Oh, er liggen hier twee kaarten in deze legging, lieve vissen. Dat je op een of andere manier er heel duidelijk op wordt gewezen dat je verder mag kijken dan je neus lang is. Je bent te snel met je oordeel. Je bent te snel met je oordeel omdat je afgaat op het plaatje. Je denkt dat het allemaal in orde is, maar er zit iets verder in. En ik heb het gevoel dat je te maken hebt met iemand waarmee je misschien al in een relatie zit, maar pas heel kortstondig. En dat je te snel erin bent gejumpt zonder die persoon eerst eens even wat te leren kennen. Je bent gevallen voor een plaatje. Het lijkt allemaal, of het leek allemaal zo mooi, roze geur, maneschijn, charmant iemand, aardig in de omgang. De voor jou goede kleren aan. Alles lijkt te kloppen. Iemand die precies eigenlijk voldoet aan het type of aan het plaatje wat jij in je hoofd hebt voor jezelf. Iemand waar je ook heel graag naast wil lopen. Maar er zit iets bij die persoon. De buiten, het niets is wat het lijkt. De buitenkant is leuk en charmant voor jou, maar de binnenkant schijnt echt een rommeltje te zijn. En daarom wordt er ook gezegd, ga kijken wat erachter zit.
En ik denk dat het niet te laat is. Het is nooit te laat. Maar er zit romantiek in de lucht en dat zou zomaar eens iemand anders kunnen zijn. Geef diegene maar een kans. Maar je zit in een situatie, ik denk dat het net heel pril is. In een prille situatie met iemand waarbij je je eigenlijk verkijkt. Omdat je niet, ik wou bijna zeggen, grondig onderzoek hebt gedaan. Dat hoeft helemaal niet. Dat kan altijd later. Maar je bent wel te snel verkocht en verknocht. Je bent op iets gevallen voor het plaatje. En het is niet wat jij hoopt dat het is. Kijk nou eens, lieve vissen. Gebruik je wijsheid. Ik denk dat je het al weet. Ik denk dat je het al weet. Maar op een of andere manier wil je zo graag vasthouden aan het beeld. Al was het maar omdat je anders aan jezelf moet zeggen. Hoe kan ik me nou zo vergist hebben? Ik heb me dus vergist. Hoe kan het nou dat dat plaatje niet klopt bij de inhoud? Hoe kan het nou dat mijn beeld niet klopt bij de realiteit? Hoe heb ik kunnen bedenken dat het niet zou deugen, dat er iets mis is? Je neemt het jezelf kwalijk. En je beseft het wel. Je beseft het wel. Dat is wel wat ik hier voel. Er is een emotionele uitbarsting. Ik heb het gevoel dat er boosheid is. Boosheid. En dit is ook al ergens in de energie van de tekens langsgekomen in de afgelopen weken. Het lijkt wel alsof je jezelf kwalijk neemt dat je niet verder hebt gekeken dan je neus lang is. Het is ongelooflijk. Het heeft wel ook te maken met die kaart van die kangaroe. Op een of andere manier handel je heel snel. Je gaat niet bedachtzaam te werk. En niet dat het altijd hoeft. Maar op een of andere manier lijkt het toch het is niet intuïtief, maar ergens ook impulsief. Je valt voor de charme, terwijl je helemaal niet weet wat erachter zit. Wat die mind van iemand, hoe die mind van iemand is. Je hebt iemand niet leren kennen. Er gaat een wens niet in vervulling en dat heeft daarmee te maken. Je hebt een beeld van iemand, je hebt iemand ontmoet en die voldoet aan dat beeld. En nou blijkt een tijdje later dat het niet is wat het lijkt. Het is niet wat het lijkt en het is niet wat jij had gehoopt. Je hebt een verhaal gemaakt in je hoofd met een ideale situatie. En het kan gaan over een man, het kan gaan over een vrouw. Gebruik je wijsheid, gebruik je wijsheid. Ik denk dat je boos bent op jezelf. En het kan ook heel goed zijn dat je deze persoon met wie je te maken hebt, dat je die ook op een of andere manier eigenlijk een soort van schuld gaat geven. Van hoe kan het dat jij zo de uitstraling hebt, maar van binnen is er van alles mis. En je hebt het me niet verteld. Je probeert de schuld bij die ander te leggen. Lieve vissen. Ik heb het gevoel dat het gaat aflopen en er is een nieuwe romance in de lucht. Het kan zomaar zijn dat het heel snel achter elkaar, dat het aansluitend is. Ja, je hebt je vergist en er gaat een wens niet in vervulling. En eigenlijk heb je het aan jezelf te danken. Zo snel als je dacht van dit is het, dit is goed. 2 weken vanaf nu. Nou, dan zitten we ergens begin december. Ik denk dat je iemand anders op je pad tegenkomt. En het zou zo kunnen zijn terwijl dit nog gaande is. Maar het is al niet meer wat je hoopte. Je bent zo gedesillusioneerd. Ja, er is iets anders voor je. Er hangt romantiek in de lucht. Wat je met deze persoon hebt, is geen romantiek. Dat is een soort lust. Dat is op oppervlakte gebaseerd. Het lijkt wel alsof je betoverd bent door deze persoon. Omdat de looks en het loopje en de geur.
de charmante blik jou hebben betoverd. En je hebt de rest niet willen zien. En daar kom je achter. Ik wil nog een kaart voor de vissen. Deze moet eruit. Kijk nou eens. Stilte voor de storm. Dit heeft ook te maken met die ontlading. Je bent boos op jezelf. Je bent boos op jezelf. Want je weet, ik heb inderdaad dat niet gedaan. Ik heb niet gekeken. Ik weet helemaal de achtergrond van die persoon niet. Ik weet helemaal niet wat er in zijn of haar hoofd omgaat. Ik ben meteen gevallen voor het plaatje. Je neemt het jezelf kwalijk, maar je wijst ook met je vinger naar die ander. Alsof die ander ja, er wat aan kan doen dat zijn of haar uitstraling niet klopt bij de inhoud. En dat jou zo ongelooflijk teleurstelt. Het kan best zijn dat deze persoon zich in eerste instantie ook anders heeft voorgedaan. Maar uiteindelijk verloochent iemand zich niet, want dat is niet vol te houden. Er komt iets anders voor je. Het ligt hier. Geef diegene een kans. Dat is van een totaal andere orde. Daar gaan de looks en de geest. Ik heb het gevoel dat je met iemand in gesprek komt. Iemand waarbij je in eerste instantie niet zozeer met de buitenkant bezig bent. Al was het maar omdat je van deze situatie leert. Maar het is iemand die jou ook enorm intrigeert door een opmerking of door een wijs woord of door iets met jou te delen waarvan je denkt, wat ontzettend leuk dat diegene daar belangstelling voor heeft. En dat kan iets zijn in de natuur, het kan zijn een ster, het kan iets zijn waar jij zelf niet opmerkzaam op bent. En je wil meer weten, je wil meer weten. Maar het heeft te maken met ook een patroon om te vallen op het beeld, op het plaatje. Maar je komt met iemand in contact waarbij er op een andere manier wordt ingestoken. En dat komt omdat je geïntrigeerd bent door wat iemand zegt of doet. Ik wil een magische wegwijzer. Wauw. Dit gaat aflopen. Ja. Aanmoediging. Kijk nou eens. Ben je misschien 54? Ik ga de kaart voorlezen. Van de magische wegwijzer. Aanmoediging. 54. Ik ben heel benieuwd. Je krijgt een duwtje in de juiste richting. Het kan heel goed zijn dat deze persoon iets doet waardoor je er ook sneller klaar mee bent. En het kan ook zomaar zijn dat die ander ermee stopt. Deze kaart vertelt je dat je op een vriendelijke manier wordt aangemoedigd om in je kracht te komen. In de droom van je leven. Daarbuiten zijn nieuwe dingen die moeten worden ontdekt. En de koesterende kracht van het universum geef je een duwtje in de juiste richting. Je zult de hulp krijgen die je nodig hebt en zal niet alleen zijn op je zoektocht. Iedere stap die je juist nu zet, wordt ondersteund door de wijsheid van het universum. Je bent op de juiste weg. Ga zo door. Je weet het ook heel goed, maar je bent boos op jezelf. Ik hoop dat je jezelf daar ook voor kunt vergeven, maar dat je wel heel goed ziet wat hier gebeurd is. En je hebt het vaker gedaan. Ik hoor ook iemand zeggen, ik doe het weer, daar gaan we weer. Maar je wordt geholpen. Je wordt geholpen door de persoon met wie je te maken hebt. Het kan zijn dat die persoon ook heel snel laat zien dat het een rommeltje is van binnen. Dat het iemand is met scherpe kantjes. Dat het iemand is die totaal niet schittert zoals wel het uiterlijk doet vermoeden. Ik vind het heel bijzonder. Ja, ik vind het heel bijzonder. Stilte voor de storm.
Ja, ik denk dat er iets uitgaat en al heel gauw weer aan. Aan in de zin van iemand die jou intrigeert. En of daar al meteen een relatie uit voortkomt, dat hoeft niet meteen te zijn. Maar er ligt absoluut romantiek in de... dat is absoluut... Geef diegene een kans. Dit gaat namelijk om de interesse voor de geest van die ander. En die heb je bij degene waarmee je nu bent eigenlijk niet gehad en bent erin gejumpt. Kijk nou, misschien ben je wel 48, 54, het hoeft niet. In balans komen met jezelf. Deze kaart is ongelooflijk belangrijk. Deze kaart geeft ook aan dat je eigenlijk in de keuze maken van het plaatje, dat was niet genoeg om er uiteindelijk een goede relatie mee aan te gaan. En die andere persoon die op jouw pad komt, daarmee gaat het wel in balans zijn. Omdat je eerst, wat ik al zei, hè, die persoon die intrigeert jou enorm. En het is iemand waar je op het eerste gezicht niet meteen op zou vallen. Maar diegene wordt voor jou ook steeds interessanter en mooier. En die persoon ziet er ook goed uit, maar het is een ander type. Daar gaat het om, het is een ander type. En jijzelf komt daardoor ook in balans, omdat je weet van, hey, ik vlucht niet in lust of ik vlucht niet in een plaatje. Je gaat van oppervlakkigheid in die keuze van een beeld, ga je iemand leren kennen. Nogmaals, je wordt geïntrigeerd. Het kan zijn dat je naar een lezing gaat, dat je iemand hoort praten. Of dat je in een groep zit waar iemand een enorme kritische vraag stelt. En dat je daar meer van wil weten. Wauw, ik vind het echt super, super mooi. Ja, op allerlei manieren komen er inzichten bij elkaar. Van jezelf en je wordt getriggerd door iemand anders. En het lijkt wel alsof je ook... Je wordt zo geconfronteerd met de verschillen. Het is niet te vergelijken met elkaar. Het lijkt wel alsof je ook meteen eigenlijk denkt... jeetje, wat heb ik me laten verleiden? Wat heb ik me laten verleiden door een buitenkant? En die persoon waar je mee te dealen heeft... Het is niet alleen niets wat het lijkt, maar er zit ook iets... Er zit iets verborgens. Er zit iets verborgens. Het zou mij niet verbazen als die persoon ook nog met andere mensen het aanhaalt. Laat ik het netjes zeggen. Omdat diegene zich zeer bewust is van zijn charmes en zijn looks. En misschien, waarom zeg ik dat nu? Ik heb namelijk het gevoel dat deze persoon ook... zich realiseert dat hij of zij een beetje door de mand is gevallen bij jou. En daar wil die persoon niks mee te maken hebben. Ik denk dat dat een persoon is die, zolang het goed gaat, zolang de waarheid niet aan het licht komt, kan diegene iedereen versieren, iedereen voor zich winnen, iedereen om zijn vinger winden. Maar zodra er iemand wat verder doorgaat, dan wordt de ballon doorgeprikt. En dan is die persoon weg. Ik denk dat het iemand is die absoluut niet zichzelf is. Ongelooflijk deze legging. Ik vind het heel bijzonder. Ik wil nog één kaart... Van de engelen. Er gaat een wens niet in vervulling. In vervulling, lieve vissen. Er gaat een wens niet in vervulling. En het is heel duidelijk wat hier ligt. Er is hier een vissen die absoluut had ingezet op een good looking charme. Het was helemaal voor jou het ideale plaatje. En dan blijkt dat dat helemaal niet zo'n ideaal persoon is. Maar er komt iemand anders op je pad. En dat is niet meteen in verliefdheid en patsboom. Nee, dat zou die persoon ook niet toelaten. Je wordt getriggerd door iets wat deze persoon zegt of doet. In een groep of als lezer. Of hij
of zij wijst jou op iets en je het lijkt wel alsof je in een andere wereld binnenkomt. Kijk eens, daar is die al. Laat je niet afleiden. Wauw! Wat ik net zei, hè? Je hebt je laten verleiden. Je hebt je laten verleiden en je hebt je ook af laten leiden door het plaatje. Ik denk dat het hier gaat om een supermooi, misschien ook wel intelligent persoon. Ik weet het niet, want van het karakter weet ik het niet. Maar het heeft te maken met het beeld waar je op valt. Laat je niet afleiden. Je hebt je wel laten afleiden. Je hebt je laten misleiden. Je hebt je laten afleiden. En... maar je hebt je laten misleiden door jezelf. Ja, misschien ben je 44 of is die andere persoon 44. Laat je niet afleiden. Ik ga toch het boekje erbij halen. Je hebt je laten verleiden en je hebt je laten afleiden. Je hebt je bent akkoord gegaan voor jezelf. Met de oppervlakkigheid waarmee je hebt gekeken. In de hoop dat er iets achter zat in het leren kennen. En dat is niet gebeurd. Je vergeet wat echt belangrijk is. Van binnen hoor je al een stemmetje dat je terecht wijst. Wauw. Dat is het. Ja, je weet het. Je wist het al, maar je hebt gehoopt op beter. Je hebt gehoopt, of op beter, je hebt gehoopt dat het uiterlijk, dat het innerlijk hetzelfde zou zijn als het uiterlijk. Mooi van buiten, mooi van binnen. Maar dat is dus absoluut een illusie geweest. Nou, lieve vissen, er komt romantiek, er komt romantiek. Maar eerst mag dit beëindigd worden. Wauw. Succes!